Na ja, dan is je dat mal waar zo wie. Woehoe! Maar weet je wat? Ik had van jou, du schickt mir weer een Sache, een message, en vroeg me, was eenmaal had Chillaquilles gehad, volgestapt met kjeese, en dat had ik nog tweemaal gehad. Ik heb Chillaquilles gehad, door in Mexico, door bij de resort, door meer. Daar hadden ze dan tortillas gebroken, dan hadden ze daar een pan aan. Dan werd zo'n rode salsa even gegooid, naar de geruinigd, en dan werd kjeese even, dan werd schmont, en dan met rijven sippelen. En dat wordt dan gegeten, dan steht Toast, dan steht gerechte Zwieback. Dan met eieren, en Schaubeln, Topen, oder was immer jeder wel te frühstück kann. So, du hast noch einmal von gehört. So, nu will ich das merken. Und ich hab mich gleich dort, und ich hab die gleichen dort. Und, immerhin, nu will ich das merken, das sei ja einfach, und ich glaube, das sehr schön schmecken. Und noch ein Ding, wo ich gut wissen, check mal hier. Was läuft jetzt das hier? Das ist hier ein Shop, was geht dort wie ein Fenster. Und das Fenster, was dann da war, der Rückchecken, da du wieder nichts zu sagen. Das sind keine Nubasch, wo ich kann belühren. So dann dachte ich, so da wird das Fenster von Büten zumerken, da ich das dann mit der Installation um. Nu kijk mal. Hab der Rüten von Büten weggeforft. Und nu kijk mal, nu haben wir mein Becken nicht gemerkt. Nu haben wir unsere Speizchen dabei, und weiß nicht was alles. Und das war viel mehr wert als ein Fenster. So, kijk mal, ich habe das dann zumerken. Wenn immer habe ich das bei, wo ein Fenster haben, was nicht zerbrochen ist, dann merkt ihr von Büten schmeckt tau, was nicht zu sein ist. Dann von Bern merkt ihr, durch ein bisschen Malbänks, die schnell und her, ganz voll Salz und Pfeffer und Speizchen fliehen. Und dann habe ich viel mehr nach Rüben und Kuma. Was immer haben, nu wollen wir das merken. Wuhu! Nee, sitzt mal, hier haben wir uns Zippeln, brünte Broten von den Schaubeln. Und hier haben wir dann al Schaubeln, Egg, Schwarz und Pintos und dann ein bisschen andere Rotbleiber Schaubeln, Cabra vielleicht. Nu haben wir die 2 Stunden Egg geschwalt, nu zijn die ruit im Kerken. Hier haben wir uns ein sehr schmackend Groepje gekostet in ihr Groepje. Dort haben wir dann nu onze gebrotene Zippeln aan. Wir haben die gebrot mit Broodvat, sehr scheinet. Met Snack hadden we er nog een beetje maken. Nu werden we die Schaubeln goed kerken en dan de ruit van Maris. En hier hebben we nog wat vrienden, wat er ook alle dagen komen, die wilden ook gefeit zijn. En we hebben dan met getrei verernt, die gleichen dat zeggen, dat ze er geschmack van de raam komen. En immerhan, hier kan je zijn nog eenmaal dat groepje met de Schaubeln. Nu doen we de goed kerken. En dan zijn de ruit van Marius, waar we riet fried beans maken, gebroden eier. En zo'n Chillaquilles, rellenos de queso, Chillaquilles met kjeese volgestapt. Na ja, voor die Chillaquilles moet je einer dan salsa hebben. Ik heb thuis wat salsa, maar ik wil het verjunt merken. Dus aan meer wij, en ik wil het wezen. Waar ik dat van jou merken, waar mir dat de schönste smaakt, so ik heb die gleichen nog. Ik wil het wezen wat we er maken doen en waar we het merken. Okay, hier haben wir die Dinge, was wir brauchen von den Salsa merken. Hier haben wir von der 14 so eine gedrehte Chili, also Chili Guajillo, und dann kann ich hier noch ein paar Chili Pasilla machen. Und weißt du was, eins steht da und dann steht so eine Chili da, die leber Chili Serrano. Das ist ein klein bisschen andere Chili aus Chili Jalapeno. Das ist so leber so eine Storte machen, aber ich lege das später. Und hier haben wir, das soll ein Viertel Zippel, wenn das kleine ist, habe ich hier ein kleines Zippelchen. Hier haben wir Saas, Bacalhau. Hier haben wir Liter Wasser. Hier haben wir 1 Eetlepel, oder 3/4 Eetlepel Salz. Das redet von 1 Eetlepel voll, aber ich will das nicht zu salzig. Und dort ist so viel Salz gegeben. Und hier haben wir 3 Ten Garlic, oder Chesnack. So, nu wollen wir diese Stängels natürlich alle rüt. Und dann wollen wir die aufspeilen. Und dann werden wir die kerken. Okay, da wollen wir das so, ich hier nu alle uit die peperschoten rüt. En wat dat is gaan, dan wollen we die alle een beetje afwaschen. En de Bacalhau afwaschen. En dan wollen we dat alle aan een groepje water nemen. De Bacalhau, dat Chesnack, de Zippeln, alles. En dan werden we dat te 4 brengen. En dan is eenmaal kerken, dat voor 15 minuten kerken. Okay, nu hebben we dat hier zo meer in je water gegoten. Nu wollen we dat op een kerken brengen. Dus eenmaal kerken dat, zoals ik al zei. Dan werden we dat voor 15 minuten kerken. En dan werden we dat aan blender nemen. Okay, nu heeft dat hier 15 minuten gekerkt. Nu willen we dat fijn maken. Okay, voor datzelfde water waar we de Chili en alles bij gekerkt hadden, waar we met alles top 3 Koffelbrokken.
Ja, nu wou dit is 10 meer en dan wou het even je. Eins je dan daar hem zeef trekken en eins je dan niet. We worden dan van jou, dat was ganz fijn dicht, dan hebben we al die schluven en de schalden niet bij. Nu kijk mal dit salsa. Ja. Nu gaan we dat zout maken met tegenreren en eenmaal opkijken naar waar en dan zo draaien. Dan gaan we dat smaken en dan wordt veel te een klein beetje meer, maar we willen het niet te saltig. En dan wat Mexikaner doen, is dan zo'n groepje nur abhärten en dan zo een beetje klein beetje schmurzen in. Zo ja, weinig, ik ga dan nu alle wel. En dan gaan we dat eenmaal dichtbroeden, dan heeft het nog meer je smaak. Ja, nu gaan we dat abkijken en dan geef ik snel en dan gaan we dat eruit voor het nächste Mal. Nu kijk mal, dat heeft ons een beetje een liter gegeven. Zeer schijn. Nu hebben we de ei gekijkt en dan gaan we dat emmer eruit. Oké, wat we hebben hier Masseca. En wat je eigenlijk hier zo Masseca wat ze gebruiken zum Tamales maken, dat is een beetje grover. Maar ik leg dat zo. So hier hebben we 2 Köffel, zo'n Masseca staat. Hier hebben we met warm water en hier hebben we met zout en dan als we het leggen. We niet te veel zout maken, we willen het niet te saltig. Anyway, dan wollen we van met een beetje water. En dan dat deeg kneden, maar dat een fijne deeg is, wat je fijn kneden is. Niet te dreig is, dan verbrokkelt hij. Wie wordt gezegd dat waar die te dreig heeft, dan verbrokkelt dat alle. Maar we worden nu eens met 2 Köffel vol afhangen. En dan willen we zo'n Chillaquilles met volgestopte kjeese doen. Nou ja, dan wil ik nu mal wezen, waar we hier zo'n Chillaquilles maken met kjeese erbij. Dat is een beetje gespeeld, maar je wordt een klein beetje maken dat je bij prakteren, wat je dat is nur verstaan, dat wel eens mal 2 gaan verbrokkelen, maar zoals je zijn kan, dan komt je warm met water, dan vingers de mond bij aandokken en dan kan je dat zeer fijn met spelen met den dicht door. Dat smaakt tomaten op één alle wegen. Waar je een klein beetje wordt proeven, niet voor het opgeven. Dat wordt zeer fijn schaffen. De eerste paar gingen me ook 2, maar dan leer ik me dat maar tijd. En dat schaft zeer fijn en dat is dat wird. Oké, dat vaart hebben we hier nu bij 360 graden. Nu hebben we den eerste Chillaquille. Die broeden je bouwt zo fijn voetsloos. Waar we hier een stuk 4 of 5 zo neer, niet te veel, dat het vaart niet te zeer af. Keil dat. Dat wordt maar zeer schijnend frisch te geven. Nu, kijk dan mal, nu zijn de eerste goa. Waar die lopen smaak aflagen. Ja, kijk dan mal, nu hebben we de Chillaquilles met kjeese erbij aan alle gebroed. En nu willen we frühstück maken. En weet je, waar je dit gebroed hebben, ik moet zeggen, die kan je afrieren en niks moet je erop duwen en dan is fijn aan de bak heet maken en dan dat salsa er even. En dan met even sippelen. En dan heb je frühstück. Ik wil jullie dat plus nog eenmaal wezen, dat is nu klok 6 morgens en ik dacht ik wil nog eenmaal wat meer zo'n empanadas met kjeese. Nu heb ik me dan een beetje geleerd. Ik heb me zo'n andere tortillas zitten, waar je niet een tortillaspress had en die best met een korn. Die in zo'n Plautdietsch da. Een beetje kjeise na en dan probeer dat een beetje van het gaat. Hier in de midden een beetje zo een stich te lopen. En dan neem je bloos een klop en die in het hoop. Wat je nog maar eens nog een beetje leren. Ik had je dat eenmaal gewezen, maar ik dacht ik wil nog eenmaal. Oh, die hebben we niet ganz op mehr, aber das sieht nicht aus. Anyway, das ist das, da wir dann Kamera anhaben. Dann, wir kriegen eine halb, und dann weißt ihr, was sehr wichtig ist. Dann haben wir hier ein Kampfje Water, dann da wir, ich habe mit Notenfingers das fein beschmieren und toedrecken. Du, check mal das. So schmack. Du. Und, kriegst du Start. Und, die dicht, dat wil je maar niet leren. Die zal niet te smatter dan, niet te dreig. Ja, kijk dan maar dat. Ho, ho, ho.
Sehr schön. Wollt ihr das noch einmal sein? Wollen wir hier dann mal ein Ballchen reinmerken? Krijg zo. Aan de lust even. Dan vrij een stuk feiersaler zo. Neem er een plastic erop. Voor een beetje kjeese. Maar kijk daar waar je al hoe een pesticid de hand ligt, hoe een schachetje en verkeerdjes in de stad. Weet je, hier moet je nog een beetje fine spaten, een beetje bacon wanneer je dat wil. Ja, en sogar een beetje Schinkenfleisch oder wat immer. Zie? Woehoe! Wow, hier op alles fabriek zijn meer. Waarom maar naar de vingers, check hem al. Ja, zo smaak toesmeren en gloed merken. Nu al vaardigheid merken. Weet je, zoals ik al zei, ik wil deze alle broden, dan wil ik de afvrieren en ga ik de emmer rijden. Nou, zet wel, nu hebben we hier 34 Stärke rein. Nu haben wir die Broten und dann können wir uns die aufteilen und abfrieren. Und anytime, wenn wir ersten Tag wollen, wir Frühstück merken, da haben wir uns die ab und härten die ab und durch Salz überjäten und rein merken und können Frühstück gehen. Ja, nu kijk mal, nu haben wir die alle gebrot, die Chillaquilles mit kjeese, nu wollte ich bloß mal einwiesen. Kijk mal. Kijk mal. Ui, nu wollen wir Frühstück merken. De eeuwige wordt we niet abkriegen, die worden we afvrieren en dan gaan we de eerste tijd abdeven en dan hebben we schijnend Frühstück. Nou ja, dan hebben we een Schinkenfleisch al gebroten, abgerold en nu hebben we onze Eier gebroten. Oké, dan willen we mal onze Frühstücksschiefe uitmerken. Hier hebben we onze Chillaquilles, dat je zien kan. En dan, wat we dan willen doen, we kunnen entweder hier aandokken, of dat we een beetje überschapen. En ik dacht, ik wil dat hier bloß een beetje überschapen. Dit is dat salsa wat ik niet gewesen had, wat het gemerkt wordt. Wow, en wat niet wat schijn schmecken, dan wordt het niet. En daar wat we nog doen is dat we een klein beetje queso fresco even, oder eins genannt feta cheese hier in Kade. En dan nog een klein beetje zo'n rave sippelen even. En dan de Mexikanische Multit, als je niet vorig und schobelen, dan doe je nog een beetje schobelen nemen. Die hebben we eerst een frisch gekeerd, du kijk hem op. En dan lijkt als de schie vorig. Hier hebben we nog een beetje gebroden Schinkenfleisch. En nu willen we ons doel zetten en dan willen we eten. Oké, dan willen we dat schijne Frühstück genießen, wat we van jou gemerkt hebben. En ik heb gemerkt dat alle op. En nog een ding wat ik had vergeten te zeggen, is we hebben hier nog zuur schmout. Mexikaner dan hebben we schmout over ihre Chillaquilles. We worden hier een klein beetje zuur schmout over. En weer het niet gleich, dan loopt dat bloß uit. Maar als je dan einfach een beetje schmout over. En dat is je ook fijn. En we hebben, ik ben God wat dankbaar voor jullie alle. Ik ben God dankbaar dat ik nog wat leef, maar zijn opgestaan. Viele zijn van die niet opgestaan. En iedere dag is een geschenk van God. Dat naam ik van dir. Van dir leef ik, morgen weten we niet. En gisteren is voorbij. So, we willen God danken. En prijzen alle dagen dat we leven. Met ons leven dat we bewijzen. Ik deed het ook lang niet immer. Ik ben mensen nog mal verdrietig en niet zeer dankbaar. Maar immerhan, we hebben alle proeven God die eer te geven. Nu willen we Frühstück eten. Hier habe ich noch ein bisschen Avocado, hatte ich erst vergessen zu sagen. Aber dann haben ich wurde ein klein bisschen gesagt, über die Avocado, ein klein bisschen Pfeffer noch alle ein bisschen so. Nu wollen wir eten. Ich tue, die merken wir durch. Aber das erste macht wir mit Glaut allein, mit Glaut merken. Noch einmal ein. Jo. Nu zijn we eruit. Nu wil ik het eerste mijn Chillaquilles. Chilla, dat is een naam, vroeger naam op Engels, dan zei je Chilla, dan Quilles. Chillaquilles. En dan met kjeese. Oh my goodness, dat schmeckt maar wunderschön. Dan heb ik een camera gehad.
En van die vriend wat mij eerst vond, dat we dit recept, ik was een dankzijn. Maar ik hoop, die merkt dat ook. En die gelijk dat. En voor die wat, dat merken dat we nog niet goed slaken, dat weet ik op je. Dan met ram spelen, met die degen, met de thuis op, maar ik slaken dat. Oh, maar dit is een voordeel frühstück. Maar kleine schenkjefleisch wordt ik hier nog wel met opgeraakt in je brood. Drinken holy fast. Oh, dat mijn parfumvriend staat op de uur nog. Dat zit dus alle thuis maar. Dankzij en loop je weet voor wie je zijn en als je dat merkt.